Hielst het Shantykoor nog aan het injongen is, sjoggen wij alvast bij het nagelnije beziekencentrum. Er valt van alles te zien, van jong en oud. Het centrum zelf spreekt van een magistrale beleving van stoom, wetter en architectuur. En dat alles met prinses Margriet Iepenje. Om goed javertrein komt de prinses om en wordt verwelkomen door de goed 80 vrijwilligers van het Wouda Gemaal. Het nieuwe beziekencentrum wordt vooral ook een soort jongerenloeken. Daarom is de 11-jarige Ian Kiffen een van de gasten op de opening. En hij had zelfs een liedse spreekbeurt. In 1920 werd de stoomgemaal geopend door koningin Wilhelmina. Dat is de grootmoeder van uw hare koninklijke hoogheid, prinses Margriet. Het stoomgemaal is in 1920 geopend en wordt nu nog steeds door Westelijk Friesland ingezet als het land waar het water in de boezem te hoog is. De jeugd is enthousiast, maar wat vindt de gastheer het wetenschap zelfs van het beziekencentrum? Het is een opvallend gebouw geworden, maar het is ook weer niet opvallend, dit gebouw. En dat is net de combinatie die hier nodig was. Opvallend als bezoekerscentrum, maar niet zodanig opvallend dat het de waarde van het Wouda-gemaal een beetje teniet doet. Dan naar het officiële moment. Maar hetzelfde bijltje dat Habeppe Wilhelmina in 1920 het Wouda-gemaal mee iepenen, iepent Margriet nou het nieuwe beziekencentrum. De prinses krijgt dan een privé-roelering door het centrum. Voor u stiert om even dat te zien dat alles omdraait. Het monumentale Wouda Gemaal dat van een midje tasjongen wordt door het Leemstermannenkoor.